Hallo mensen van GamesXL en welkom bij deze nieuwe video. En vandaag zitten we op de Nethercrack server. En vandaag gaan we iemand pranken. Jawel, we gaan iemand pranken. En ik kijk er eigenlijk wel naar uit. Ik had deze portal gemaakt en ik ging de portal in en ik kwam hier uit. En dat vond ik heel raar. Ik zat eigenlijk zo te kijken van... Wait, what? Wat is dit? Want... Dit heb je normaal niet. Nou, als ik nu terug hier in de portal ga... Dan kom ik bij iemand, zeker Kingo, uit. Alleen dan, zijn spanner is dit volgens mij. Waar hij dus van alles heeft laat vallen. En dat wordt opgepakt door Minecraft hoppers, dacht ik. Of gewone hoppers, dat kan ook zelfs wel. En hier collect hij dan alles. En, nou ja, jullie weten dat Lano mij geprankt heeft. Dus ik dacht ze van, hey... Laat ik hem terugpranken. Toch? Ja, dat kan wel. En ja, jullie zien hier... Ja, het lijkt niks raars. Maar als ik hier... Drie blokjes verder... Mine. Dan zien jullie in één keer een gang. En dan kunnen jullie denken van... Hé, een gang? Maar wat? Hoe kan dat dan? Die heb ik hier gemaakt. En waarom heb ik die hier gemaakt? Nou... als ik dit hier helemaal uitloop, deze pad... Dit pad... dan kom ik op een gegeven moment op de weg naar zijn jungle base toe. Dus dat betekent dat ik heel makkelijk naar zijn jungle base kan. Via mijn eigen base. Dan hoef ik niet eens zo heel lang door de nether heen te lopen. En ik heb alle spullen bij. En we gaan daar gewoon nu mijn spulletjes afdroppen. Die gaan we verstoppen in zijn base. Voor als we dan een keer terugkomen om de prank uit te voeren. Dat we daar al spullen hebben liggen. En ironisch genoeg. Ik had geen één motherfucking, hoe heet het nou, cocoa bean voor de brown wool. Want ik heb gewoon schapen, heb ik gewoon brown gemaakt en die heb ik geschoren. Dus ik ben eerst helemaal naar zijn beest toe gelopen, omdat het in de jungle zit. Om cocoa beans te halen van de jungle uit, niet van zijn chest of zo, want we stelen elkaar, of niet van elkaar. Maar gewoon van de boom heb ik cocoa beans gehaald. En toen heb ik gewoon twee schapen gebreed, die al bij brown waren. En hier is de laatste sneaky doorgang. Mijn chest moet ik niet zo ver weggooien. Maar ja, dit heb ik expres zo gedaan. Zodat hij zich eigen, hoe moet ik dat zeggen? Dat hij niks zou merken. Want dit ziet er gewoon nog normaal uit, zeg maar. Zoals het er was. Voordat hij ook maar, dit heb ik wel nog laten liggen. De cobblestone. Nou ja, maakt niet uit. Het ziet er redelijk normaal uit. Wow. Laten we maar een nieuwe boog uittesten. De power 5 boog. Flame 1 en een breaking 3. Oh mijn god, ik hou van de nieuwe enchanting. Is hij nou weg? Is hij nou gewoon gedespawned? Volgens mij is hij gewoon... Oh wow, hij is gewoon gedespawned. Maar in ieder geval, als ik hierheen loop... Dan kom ik dus bij de base van Kingo uit. En nou, even een kleine story van tevoren. Ik zat op stage, wat ik 1 september weer moet doen. Weer een nieuwe stage. En daar deed ik zeg maar festivals opbouwen en presentaties opbouwen. En Kingo vond het leuk om mij te pranken. En die had een hele grote festival in mijn tuin gezet van mijn Nethercrack, van mijn vorige base. En dat was super leuk, zag er echt vet uit. En ik weet nog wel dat Kingo een van de meest exciting people... Nee, die was echt een van de meeste enthousiast van de nieuwe update van de bunnies. Dat er konijnen kwamen in Minecraft. En aangezien dat we nu in de snapshot zitten, 14W32D, hebben wij konijnen. Maar ik kan ook namelijk zelf konijntjes maken met de banners. En hoe doe ik dat nou? Nou, dat zijn niet echte konijnen, maar die ga ik gewoon over zijn hele base ga ik die gewoon verzetten. Ga ik die helemaal zo zetten, zodat... En dan maak ik gewoon een sign van, oh mijn god, the bunnies are coming. Omdat ik weet, hij was heel enthousiast. Een van de enthousiastste van de hele Nethercrack crew. Ja, ik kom niet uit mijn woorden, dat zijn jullie onderhand wel gewend. Iedereen was zoiets van, oh, dat is wel nice. Maar Kingo die was volgens mij wel echt heel blij met deze nieuwe update. En ik weet dat hij op vakantie is. Het voelt aan de ene kant niet echt zo heel lekker om hem te pranken tijdens dat hij op vakantie is. Maar aan de andere kant heb ik ook zoiets van... Ja, weet je wat het is? Hij had mij ook geprankt toen ik op stage was. Dus... seems fair.
Seems it. Dit is nog steeds wat de vorige prank trouwens. Van Jesper op hem. Hij had heel zijn beest vol met snow gemaakt. Oh, deze beest vind ik trouwens echt super vet eruit zien. Kingo, als je dit kijkt, waarschijnlijk wel. Dit ziet er echt vet uit. Ik vind het echt leuk. Ik vind het er mooi uitzien. Ik ga niet dus beest helemaal showen. Want misschien laat ik wat spoilers zien. En dat wil ik natuurlijk niet. Dus wij gaan ergens heen. En ik heb mijn Silk Touch pickaxe meegenomen. Ik heb eindelijk een Silk Touch. Oh mijn god, dat heeft mij zo lang geduurd voordat ik er ook maar eentje kon krijgen. En waar ik mijn chests weg ga zetten is hier in deze hoek. En dan minen we zo hier. En dan ga ik maar hier mijn chests wegzetten. En dan gaan we er alles in doen wat we nodig gaan hebben om hem te kunnen pranken. Het wol eerst. Dan het hout. Zo. Ik heb ook een paar witte, omdat ik ook een paar witte bunnies wil maken. Meer hebben we niet nodig eigenlijk. Waarom kan ik dat niet oppakken? Oh, nu wel. Mooi. En dan kunnen we dit, Suck touch it. En dan kunnen we dit heel netjes weer terug opvullen. En niemand weet dat wij hier ook maar zijn geweest. En wij weten nu wel waar het is. Voor de zekerheid laat ik coördinaten zien. Zodat ik mijn eigen niet vergis in het in het zoeken naar mijn eigen chest. Maar daar zitten nu alle spulletjes in. En misschien dat we vanavond hem nog wel gaan pranken. Dat weet ik niet zeker. Maar in ieder geval, ik ga even lekker gewoon gezellig nu een dikke timelapse doen. Of een fast forward. Waarbij ik alles neerzet. Alle bunnies die ik ga bouwen. En dan doe ik dadelijk met jullie de sign. Dus tot zo. En daar ben ik weer. En ik ben een klein beetje verder gegaan. Want ik heb namelijk... oh mijn god, trouwens, ik heb dit gezien. Want we zijn nu in de snapshot. En oh mijn god, color doors. Oh mijn god, er komt nog van alles over. Ik wil dit eigenlijk niet zoveel spoilen. Maar, zoals je ziet, heb ik hier een sheep farm. En ik heb een klein beetje wol verzameld. Niet al te veel. En we hadden daar al een chest staan. Dus we gaan nu terug naar zijn base. En ik ga jullie nog een keer laten zien hoe ik dat doe. Hier zit namelijk onze hub. Een soort van hub eigenlijk. Oeh, die gaan we wel trouwens even dicht doen. Soort van hub. En naar de skeleton en zombie grinder. En hier is een portal in ons base. Dit zijn de coördinaten van ons base. En als ik dan in de portal ga, dan kom ik bij de portal van de Lano uit. En die portal is eigenlijk van zijn mob grinder, volgens mij. Als ik me even niet vergis. Ja, zie je wel. Haha. Volgens mij heb ik dat al laten zien aan jullie. Maar goed, alsnog. En zo kunnen we dus niet meer terug naar onze eigen portal. Zonder eerst een kilometer te zwemmen. Maar goed. Dat is dat terzijde. Dat fix ik nog wel een keertje. Gaan we dit terug opvullen? Ja, we gaan dit terug opvullen. Mocht hij online komen. Het is niet echt heel erg logisch als hij online komt. Aangezien dat we weten dat hij op vakantie is. En ja, Delano, die is zo iemand. Die vindt dat helemaal niet erg dat hij wordt geprankt tijdens dat hij op vakantie is. Het mag ook volgens de regels. En hij had mij geprankt tijdens dat ik op stage was. En toen had ik dus ook echt bijna geen tijd om op de Netcrack server te zitten. En de prank was super awesome. En deze prank wordt ook leuk. Dat hoop ik in ieder geval. Ik heb wat hout extra meegenomen. En een hele hoop wool dus. Waarschijnlijk vinden jullie dit dadelijk een waste of wool. Maar het is gewoon super grappig wat ik ga doen. Ik vind het in ieder geval super grappig. We zitten nu in zijn portal. Oh my god. Oké, we gaan de prank uitvoeren, guys. We gaan de prank uitvoeren. En voor de mensen die... Ja, voor de mensen die kijken. Wat? Nee, ik ga toch allebei de dingetjes gebruiken. Allebei de dingen die ik opnam. Want hier hebben we namelijk mijn chest vorige keer verstopt. Dat was gisteren, als het goed is, dat ik dat opnam. En daar zit redelijk wat in. Inderdaad, daar zit redelijk wat in. En wat ik eigenlijk wil gaan doen is een beetje zo... La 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 la. Alles hier indouwen. Oké. Kan eigenlijk wel, toch? Jawel, dat kan makkelijk. Deze wil ik niet in mijn inventory hebben. Ik wil deze in mijn inventory hebben. 6 ervan. Ik wil er hier ook 6 van. Dit zijn er... ook bijna 6. Goed zo. Ik wil hier een stack van. Ik wil hier een stack van. Doe maar 2 stacks voor de zekerheid. En doe dit maar. Doe dat maar, dat maar, dat maar. En neem alles maar mee. Nog wat meer hout. En dit laat ik hier achter. En dan gaan we beginnen. Dan gaan we beginnen, guys. We gaan beginnen met de prank. Want jullie weten echt totaal niet wat mijn bedoeling nou is van de prank. En dat ga ik jullie nu even uitleggen. Dus
Ik heb een best wel grappig design. Heeft hij ergens een crafting bench? Daar heeft hij een crafting bench. Dat is heel mooi. Ik wil namelijk niet meer hout verspillen aan crafting benches. Aangezien dat die... ja, dat ik mijn hout wel echt nodig ga hebben. Nou, ik ga wat hout maken dus. Ik maak wat sticks. Ja, ik maak wat sticks. Ik maak wat buttons. En dan ga ik... Heel simpel, heel easy. Ga ik banners maken. We beginnen met... 64 van deze. En we beginnen met 64 van deze. Of zullen we hier nog geen 64 voor doen? Ik wil eens even kijken hoe dat eruit ziet als ik die witte maak. Oké, dus dan gaan we nu even kijken. Het is heel simpel. Je plaatst hier eentje, je plaatst hier eentje. Zo. Come on. En je gebruikt dan ook de buttons meteen. Zo van, haha, buttons. Jullie zijn toch nog ergens goed voor. En je zorgt dat hij flaporen heeft. En dit, dames en heren, is een soort van konijntje. Haha. Fucking grappig. Ik heb dit van Generic B. En ik dacht van, ja, dit ga ik gebruiken tegen Kingo. Dus dat gaan we doen. En daarom wil ik ook even kijken hoe dit eruit ziet. Als we deze doen. Met de lichte hout. Past dat goed bij elkaar? Ja of nee? En anders dan hebben we een hele hoop witte wol voor niks meegenomen. Ik denk... Oh, dat past op zich best wel goed bij elkaar. En dan natuurlijk het neusje en het staartje. Geweldig. Oh mijn god, dat past echt super bij elkaar. Oké, dan gaan we nu alles even hier dus doorverdelen. Dat we overal... ja, zeg maar gewoon dat we alle panels hebben. Geweldig. Oh mijn god, dit is echt zo leuk. Oké, we hebben nu genoeg banners. Dan gaan we van alles eentje in mijn inventory zetten. Zodat ik in één keer zeg maar het helemaal af kan maken eigenlijk. Ik wil niks van zijn base zeg maar kapot maken ofzo. Dat is ook niet de bedoeling als je iemand prankt. Dus dat gaan we ook totaal niet doen. Maar we gaan wel proberen om overal waar we maar kunnen zo'n bunny neer te zetten. Dus ik zou zeggen, ik ga eventjes fast forward doen. En dan ben ik zo bij jullie terug. Dus tot zo. Oké, dan, eventjes tussendoor. Dit is zo geweldig om te doen.
Dit is zo leuk om te doen. Moet je kijken, al die buddies. Overal in het water. Ik wil de, ook de, echt deze wil ik helemaal vol hebben. Gewoon echt, hier wil ik het helemaal vol hebben. Bomvol, zoals hier. Dit is ook echt gewoon vol gedouwd. En ik heb een paar heb ik verschillende kleuren oren gegeven. Gewoon omdat het kan. Gewoon zo van, kijk, dit is een aparte, weet je wel. Dat is schattig. Awww. Oh mijn god, ik vind het zo leuk om te doen. Dit is echt geweldig. Dit is echt zo grappig. Het mooiste is, het allermooiste vind ik ook nog dat Gingo, die wist dat hij een prank terug zou krijgen, maar die wist niet wat voor prank, zeg maar. En nou ja, nu ben ik er dus mee bezig. En om heel eerlijk te zijn, dit is echt een van de leukste pranks die ik ooit gedaan heb. Gewoon niet alleen van dat ik hem zelf heel leuk vind, maar gewoon om zelf uit te voeren vind ik dit als een van de leukste pranks. Dat is 100% zeker. Waarom? Ja, weet ik veel. Het is gewoon grappig om dit te doen. En het is gewoon grappig. Laten we het daar gewoon op houden. Dat het gewoon echt grappig is om dit te doen. We hebben nu veel buttons. We hebben nu weer alles om weer verder te gaan. Dus ik ga hier nog wat meer bouwen, zeg maar. Gewoon zo van la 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 la. En het is ook heel makkelijk te bouwen. Het is echt binnen 5 seconden heb je zo'n ding zo bijna helemaal af. Gewoon. Kijk, zo, up, klaar. Het heeft 2 buttons, 2 banners, 2 blanks en 1 stair heeft het nodig. En dan heb je hem gewoon. Dan heb je hem gewoon klaar. Dus dat is echt super grappig. En ik ga er echt nog een paar in het water doen, gewoon zo. En het mooiste van de banners is, kijk, ze glitchen door blokken heen. Dus die oren die lijken net als door de blok heen zitten. En ik probeer eigenlijk zo min mogelijk. Dit is nieuw. Dat is nieuw. Oké, dat was voorheen niet. Maar goed, maakt niet uit. Daar is het ook gebeurd. Oh. Nou ja, die hebben dan geen staartje. ik probeer ook zo min mogelijk van het grass, zeg maar, weg te halen. Wat hij zelf gegroeid heeft hier. Want ik bedoel, nou, dat zou ik ook niet leuk vinden als iemand dat weg gaat halen. Dus ik probeer het zo min mogelijk. Oh ja, laat hem deze twee verschillende kleuren doen. Ik probeer zo min mogelijk eigenlijk van dat spul weg te halen. Maar ja, het is en blijft een prank. En ik wil hem wel echt vol hebben staan. Dus waarschijnlijk dat ik wel hier en daar een klein beetje grass weg moet halen. Maar ik probeer het natuurlijk voor zo minimum mogelijk te houden. Dus zo weinig mogelijk eigenlijk daarvan weg te nemen. Want dat vind ik niet netjes. Dus dat proberen we ook niet te doen dan. En ja, het is zo leuk. Het is zo grappig om te doen. Ik zit hier eigenlijk al de hele tijd in mezelf te lachen. Gewoon, ik kan ook echt niet wachten tot zijn reactie, weet je. Dit is echt geweldig. En Gingo is gewoon een goede kerel, weet je. Het is gewoon allemaal in vriendschappelijke dingen. We vinden elkaar allemaal geweldige kerels, dan de meeste van ons vinden elkaar geweldige kerels. Nee, eigenlijk allemaal wel. En dit is gewoon als prank. Het is niet omdat ik Gingo niet mag of zo. Dat moet je ook niet denken, want het is ook helemaal niet zo. De prank wars is vriendschappelijke prank wars. Dus we weten allemaal wat de regeltjes zijn. We weten allemaal wat wel en niet door de beugel kan, zeg maar. Dus en daar proberen we dan zo leuk mogelijk iets van te maken. En ik vind het tot nu toe eigenlijk best wel geslaagd. Nu al. En ik ben ook niet klaar. Ik probeer niet. Weet je, ik zou zo gek kunnen doen. Ik heb nog best wel veel wol. En ik heb best wel veel vrije tijd op het moment. Dus ik kan echt alles gewoon nog een keer. Ik kan nog 3 keer zoveel grinden als dat ik heb. Want zo heel lang duurt het. Maar eigenlijk niet om dat allemaal te verzamelen. Maar dat doe ik gewoon niet. Gewoon omdat het ook leuk moet zijn. Het moet leuk blijven. Hij moet het ook makkelijk op kunnen ruimen, vind ik dan. Dit kunnen we misschien anders doen. Anders dan zie je zijn oortje niet. Dan heeft hij geen oor. Dat is ook raar, hè? Een konijn zonder oor. Nee, dat kan niet. Kom op. Je hebt ook af en toe van die rare glitches. Dat die stairs, als je daar iets op wilt plaatsen, dat soms niet gaat. Dat is echt zwaar irritant. Oh ja, hier zijn we ook al geweest zo te zien. Haha, geweldig. Ik ga dus nog een paar hier en daar nog even een paar weg zien te zetten. Ah, kom op! Dit bedoel ik nou. Die stairs af en toe. Is niet leuk. Maar goed, geniet nog een keer van het muziek en fast forward. Dus tot zo.
Oké, dan, en daar ben ik weer. En ja, hoe jammer dat ik het ook vind, maar ja, we moeten op een gegeven moment stoppen, hè, guys. We moeten op een gegeven moment zeggen, oké, that's it. Niet meer, this is it. Ik vind het echt jammer, want ik vind het echt leuk om dit te doen eigenlijk. Het is leuk om dit te doen, snappen jullie dat? Oh mijn god, nou, we gaan even rondlopen, een beetje kijken wat we allemaal neer hebben gezet. En ik zag daar nog één plekje dat ik wel even wil doen. Ik heb mijn Feather Falling Boots aan, jawel, ik heb mijn Feather Falling Boots aan. Dus dan kan ik hier gewoon plup, heen vallen. Haha. Oké, hier wil ik er nog eentje plaatsen. Gewoon om het af te leren. Echt jongens, dit is echt de leukste prank die ik tot nu toe gedaan heb. Voor mij in ieder geval. Ik vond het zo leuk om dit te doen. Om dit allemaal weg te zetten. Gewoon alleen al de gedachte voor zijn reactie was echt geweldig. Nou ja, we hebben hier echt een hele hoop bunnies weggezet. En ja, eigenlijk door zijn hele wezen heen. En nu moeten we eigenlijk nog de signs gaan doen, hè. De prank signs. Dus dat gaan we daar ook even doen. Die gaan we even neerzetten. Overal zitten bunnies. Echt op iedere plek van zijn... Kijk dit, dat ziet er toch zo vet uit. Overal die bunnies. Ik vind het echt geweldig. Ik vind het echt geweldig. Oké, we moeten ergens nog een sign wegzetten. Ja, dat zou wel een heel goede sign zijn geweest. Plek. Maar ja, helaas, daar staat die van Jesper al. Oh, en ik heb gewoon een leaf van hem weggehaald. Dus ik ga kijken of hij leaves heeft in zijn chests. En dan kunnen we dat meteen fixen. Want ja, ik wil hier niet komen om te grieven. Aha, nice. Dus dat gaan we eventjes doen, want dan kunnen we die mooi netjes terugplaatsen. Ja, dat is natuurlijk niet netjes om dat niet te doen. Daar was volgens mij een leaf, dat ik eentje weggehaald per ongeluk. Laten we de sign hier bovenop doen? Of hierachter? Hier dan? Misschien zo? Nee, want dan is dat iets wat te ver. Waar is nou een goed plekje voor? Oh, hier. Hier misschien gewoon. Ploep. En dan die toortje even een beetje verplaatsen zo. Daar nog een toortje wegzetten, dat het niet donker wordt. En dan hier zo. 3, 1, 2, 3. Hoog is wel genoeg. 3 hoog. 4 hoog. Nou, 4. En dan maken we hem... Out of wool? Wool. Ja, we maken hem van wol. Zo. Oké, super. Ik heb nog wat deur, zodat ik hier even omhoog kan stekken en de laatste hier bovenop kan zetten. Oké, dan gaan we signs maken en dan gaan we de signs neerzetten. Wat wil ik precies zeggen tegen hem? Ik zou het niet weten. Maar daar is in ieder geval wel... dus de sign. Ja, we gaan wat signs maken, want dat is eigenlijk wel nodig natuurlijk, want anders kan ik niet zeggen waarom dat ik dit gedaan heb, zeg maar. Oh, en het is super grappig. Hij kijkt ook echt gewoon naar die sign gewoon. Zullen we deze ook omdraaien of niet? Dat ze gewoon richting de sign kijken. Ja, dat doen we. Dat ga ik doen. Deze ga ik omdraaien en dan kijken ze met z'n allen richting de sign. Oké, dit doen we. Zo. En dan is het eigenlijk heel simpel. Nog 2 banners. En een neusje en een staartje. Oké, geweldig. Oh, ik ga hier nog eentje bovenop zetten. Dat die ook meekijkt naar de sign. Gewoon zo van... Oh, interessant. Leuke sign. Oké, ze kunnen allemaal lezen. Deze bunnies kunnen allemaal lezen. Heb ik ze geleerd. Ja. Slim, hè? Slimme bunnies. Ja, zeker. Oké. Beste... Kingo. Hoewel ik enorm genoten heb van de Nether Crack Songfest Festival. Volgens mij heette die zo, toch? Volgens mij had hij zo zijn prank op mij genoemd. Dacht ik. Nee, hoewel. Nee, niet hoewel. Beste Kingo. Ik wil het netjes hebben, dus hier. Beste. En dan. Kingo.
punt. Ik heb ontzettend genoten van de Nethercrack Song Festival. Geen signs meer. Lol. Misschien dat ik het nog een klein beetje de sign aanpas. Als ik dat doe, dan moeten jullie maar lekker naar het kanaal van Kingo gaan. Wat ik sowieso aanraad om zijn reactie te zien. Zou sowieso de video zou zelfs in de beschrijving staan van Kingo. En natuurlijk een linkje naar zijn kanaal. Ik bedoel, kom op, kijk dan meteen eventjes ook zijn video's. Super geweldige kerel. Dus het is allemaal gewoon voor de fun dat we dit doen. Even overnieuw lezen, oké? Okay? Beste Kingo, ik heb ontzettend genoten. Met vriendelijke groet. Games XL. Hartje. Oké, okay. Beste Kingo, ik heb ontzettend genoten van de Nethercrack Song Festival en daarom vind ik dat je iets terugverdient. Ik hoorde hoe leuk je het vond dat er bunnies in Minecraft kwamen, daarom ben ik langs de dierenwinkel gegaan en heb ik daar twee vrouwtjeskonijnen gehaald. Althans, dat zeiden ze tegen me. Ik heb ze zo lang voor je gevoeld totdat je weer terug bent van vakantie. Maar tot mijn grote schrik waren het dus geen twee vrouwtjes. En zoals je misschien wel weet, planten konijnen zich nogal snel voor. Dammit! Nogal snel voor. Ik hoop dat je het alsnog leuk vindt. En dat moet ik wel even veranderen. Nogal snel voor. Ik hoop dat je het alsnog leuk vindt. En niet al te boos bent door alle konijnen. Alle konijnenkeutels eigenlijk moet zijn. Leuk vindt. En niet al te boos bent door. Door alle konijnen. Keutels. Ik weet niet of ik het goed schrijf, maar jongens, jullie weten dat ik een klein beetje dyslexisch ben. Dus vandaar. Spelling en zo is echt mijn slechtste vak eigenlijk. En mijn slechtste, ja, op school ook. En ik ben een klein beetje dyslexisch. Ik heb het nooit echt helemaal laten testen. Dat hoeft ook eigenlijk niet, want zo heel erg is het niet. Maar soms dan heb ik wel moeite met dingen typen en zo. Dus, dit is hem. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik vind hem wel leuk. Kijk natuurlijk dus... Zoals ik net ook al zei, de reactie van Kingo in de beschrijving staat zijn video. Dus bekijk die natuurlijk. Ik kan die haast niet wachten tot ik zijn reactie zie. En dan zou ik zeggen, bedankt voor het kijken allemaal. Vond deze video leuk? Geef hem natuurlijk een groen duimpje. Abonneer even op mijn kanaal. En misschien, delen met je vrienden. Favoriet mijn video. Alles wat jullie willen doen. Want jullie steunen mij de laatste tijd zoveel. En daar ben ik echt enorm blij mee. Dus bedankt voor jullie steun. En bedankt voor het groen duimpje. En dan zeg ik tot de volgende keer. Doei!